We kunnen nog uren doorpraten van de opwarming, maar is er al wat meer dan bij ons? Oké, dat is het. De eerste ruimte, dan mag al de goalback. Oké, okay. Dat is wel jammer, want eigenlijk aan het tweede rijden die toch een beetje voor dat eerste rijden. Dus we gaan helaas al direct met de hoofdrecht van de avond moeten beginnen. Oké, okay, maar ruimte gaat als volgt. Rampapampam, rampapampam, mok dat maar al klaar voor een knappe madame. Als ik ze hoor zingen, gewoon spontaan rappen ervan. Ze was te goed voor de voice, komt liever thuis bij de mama. De Vlaamse Adele, je verstond ze wel geen partner. Met Izzy op de gitaar brengt ze een akoestische zit. Geeft ze nog een paar jaar, ze is in alle boekjes gezet. Als je niet even goed kunt zingen, trek het u niet aan. Maar dit, dames en heren, is de perfectie. Izzy en Julie Dans. Ik ben een beetje verrast dat wij als eerste moeten komen, maar ook wel ergens blij, want dan kunnen we het in team starten en nadien een beetje meer openbloeien. Izzy moet even nog haar gitaar afstemmen, omdat het koud is en dan is het niet. Wacht even. Ja, sorry. En het eerste nummer... ga ik niet veel vertellen, het is, iedereen kent het volgens mij wel. En het is ook een meezinger, dus als je voelt dat je moet meezingen, sing along.
minutes of that talk. Second one. Ik heb deze echt al te vaak gebracht en ik wacht eigenlijk op momenten dat mijn vriend van mijn vrienden zegt van yo, stop daarmee, want het is wel goed, maar nooit, nee, maar ja. Dus voilà, het is Melt My Heart to Stone van Adele. Dat is een van mijn favorietjes, so let's hit it. Can't reach the shore.
your direction. Thank you.
And if you think I'm crazy, pay it no mind. I'm living in midnight, just living in midnight. People think I'm crazy, lately I'm living in midnight, just living in midnight. And if you think I'm crazy, pay it no mind. You'll never know the places I go when I'm alone. Normaal had ik hier misschien niet als presentator gestaan, maar ik wou het ook absoluut doen omdat Mama's Open Mic ook voor mij iets heel speciaal is. Ik denk dat ondertussen al meer dan 5 jaar gaande is. Ik moet even kijken om 50 te beversen. Ja, dat is meer dan 5 jaar gaande. En wat ik vooral zo mooi vind aan Mama's Open Mic is dat dat niet gewoon nieuwe kansen levert, maar dat dat vooral eigenlijk een platform is voor iedereen en mensen bij elkaar brengt. Het is de perfecte plek om dat jij als rapper een zangeres wilt leren kennen, of je wilt een fantastische gitariste leren kennen, of jij wilt gewoon komen genieten van iemand anders zijn kunst. Hier kun je gratis gewoon komen genieten van andere kunst. En het is niet voor niets Mama's Open Mic, het is echt een familie en dat is iets prachtig, echt waar. We hebben dat vroeger in de Vibes gehad, dat is hier vandaag ook zeker aanwezig. Er zijn zoveel mensen die zich wekelijks inzetten voor Mama's Open Mic om dit mogelijk te maken. Klein applaus voor die mensen. Het is absoluut de moeite, de moeite. En ik vertrouw erop, mama is sinds 6 jaar al zo'n school aan het banden hebben, dus je ziet dat ze gaan professioneel en zo. We gaan groeien, we gaan vooruit, we gaan de lucht in, gelijk al die artiesten die hier op het podium hebben gestaan, ondertussen natuurlijk al lang wereldbekend zijn, zoals de dames hier.